strike bota fo. En mi cas no boti oro. Mi abuta buri ba sideline. De manera bota un arribe feel. Mi abuta buri ba sideline. Boa queda tu poncha mami. Boa que queda bo solo, visita mio. Tu me dá contra boca. Da pensa riba bo, tres strike bota fo. En mi cas no boti número. Mi abuta buri ba sideline. De manera bota un. Bom, meneer, de bossa luisteren de editie nummer 3. Não stay completo. Se man passar nossa teu, pena rabe com nós. Para não stay. Pas que se de show não tá teu. Sim, mas é respeitar, sim. Sim, mas é respeitar coisa. Pero não stay meeting each and every one aqui banda. Eu tô banda meeting casta, chavém castaneer. Wat is hier man? Gostei. Ja? En nou goed boy, was man? Alles gaat goed, man. Ja? Lekker? Ja, toch. Zon schijnt. Ja, man. Je hebt een mooie shirt aan, man. Dank je, man. Sideline. Ja, hè? Bestel het, hè? Ja, hè? Beter dan Gucci en Balenciaga en die bullshit. Oh, sorry. En die merken, ja, nog steeds. Kom bij Simon, pas aan Simon hier. Ben je dan baller, of niet? Ja, sowieso. Sowieso ben je dan baller. Sowieso. Mas chama ti, Trabalho com futebol que é chique. Hé, maar ben bij toernooi lekker aan Kono. Ja. En die jongens komen bij Rana zomer. Não está lá, pero é bilhete duro. Ja, rijden. Ook als training, dan is Zwolle. Pek. We gaan de goede kant op. Ja? We gaan de goede kant op. Moeilijke periode sowieso. Spannend. Maar gaan jullie, moeilijke vraag, degraderen? Of? Nee, sowieso niet. We gaan erin. Maar waarom zeggen ze zo nee van zo van, echt? Man. Nee? Ja, we blijven erin, man, sowieso. Maar hoeveel staan jullie ook? Ook zijn de paradie. 16. Maar Sparta dat hebben ook? Fortuna speelt nu. Ja. Dus ik weet niet wat daar gebeurt. Als ze verliezen, dan staan we 15e. Ja, dan zal hij safe. Ja. Nog 5 wedstrijden gaan toch? 4. Ja, dan is het. Moeilijk wel, man. Ajax, Hey. PSV, Sparta, Utrecht. Ja, oké, Sparta Utrecht. Ja. Het moeten 6 punten zijn. Dan is Maar volgende week PSV? Ajax, thuis, in Zwolle. Nee, Arena. Pero tu outro time não tá me dando, é mesmo um top. Ja. Zie je, bro, Ajax dat speelt behoorlijk. Dan Ajax dat is een goede periode. Ze zijn nu niet een goede doen, nee. Dan zei Ajax dat dan. Ten Hagse gebeurt naar Manchester gaan. Claro, calma. Zeg toch, ten Hagse gebeurt naar Manchester gaan. Mira, quem me ama dizer ora é over aqui dois anos que Brobly. Wat ik interview? Ja? En dan ben je zeker hoe Akido zei. Sim, de ser trucos bom que Akido zei aan te doen in 1 jaar dan man. Ik kwam het doen aan dan. Bom in Manchester waar ik het doen man. Sim, pero me quero buscando man milagroso tampouco. Zeg oké. Een traject. Da espera, pa não. Ik kon daar ook zo ik ben betongen basis dos laatste wedstrijden aan je. Ja man, nu heb ik 2 basiswedstrijden. Maar Bora daar met ding. Tegen AZ. Dat was een verrassende overwinning. Verrassend? Voor de buitenwereld. Ja. Voor ons Tá niet. passando? Nee. Ok, pero Kiko outro você começar as pessoas, para mim que o Bento stop tá trabalhando basta malo. Ja. 6 punten toch? 6 punten, ja. 6 punten. Que a cambia. Ik weet niet man. Mentale geloof. Hij heeft sowieso geloof gebracht, trainer. Geloof van wat we zelf kunnen. En lopen man. Sem bala. Ja, maar kijk, maar hoe kan je dan geloven als je 6 punten hebt bij de winterstop? Ja, hij heeft kleine... Dus je zit daar, hij praat, denk je van... Nee. Hij heeft het niet eens zo aangepakt. Hij kwam niet binnen van, dit gaat gebeuren. Hij kwam rustig. Gewoon, en na 1 week zei hij, dit moet veranderen. Dus een kleine aanpassing, je weet toch, dat je het niet eens door hebt van, hij heeft dit nu helemaal veranderd. En dan, alles ging, het klikt toch gewoon, papa. Pero ora nota bij bom um team, of ora resultado na nota klopt. Nota is nasi que treino de sabe, oké, boting o bira cheki bana, boting o bira cheki bana. Dus eigenlijk het ligt na de facto het sin teorie na manier que het pap je kubo, o cada doen. Sowieso hoe hij de groep aanpakt, hoe hij iedereen meeneemt. Dat is zeer belangrijk, denk ik. En dit seizoen, ik ben 2 keer gedegradeerd sowieso met 2 clubs. En wat ik dit seizoen had. Welke club? Kaiserslautern en NAC. En na een verliespartij had je toch in het team dat we toch, volgende dag lachen. En ik denk dat dat ook heel goed is geweest, gewoon dat dat altijd zo is geweest. Want we herstellen snel, we kunnen snel vergeten doorgaan. En Wat moet Arabia? ja, teleurgesteld gewoon. Je weet toch, je hebt soms al van, shit man, we hadden dit of dat moeten doen. Pero ora wedstrijd kamer, het heb ik een speech aan me kunnen perderen. Ja, maar onder hem hebben we niet veel verloren. Ja.
De aard. Ja, met Arne. Pero yo no sé. Ah, ik wil zeggen, Bana, commissamiento. Zeg oké, zeg. Kom eens aan. Wanneer in Hollande, Rotterdam? Ja, IFV, was 5 jaar. IFV de Zwervers begonnen, Lombardije. Tot F'jes gespeeld, of E'tjes zelfs. Gescout door Feyenoord. Van Emmerting. Ik denk 10 jaar zo. 10 jaar. Een jaartje gespeeld. Niet goed genoeg, zeiden ze. Ja? Ja, man. Verschillende redenen. Mijn vader zegt vaak van je deed wat je wou. Je luisterde niet goed. En Voor die J's zijn bedrijf ook wat ik. ja, in een bepaalde, ja man, op een bepaalde manier. Ik weet niet hoe, maar ja. Dat, jaartje amateur. En toen Dordrecht. FC Dordrecht, heel mijn jeugd. Tot 16, debuut gemaakt. Toen overgenomen door ADO. Toen hebben we 3 wedstrijden zo naar Dordrecht, toch? 4-3, ja? 3 of 4. Ja, van 5 minuten, 10 minuten. Priori, ADO op Peekboom is hoor, of? Ja, ze hadden een samenwerkingsverband. Oké. En- Maar die komen bij ADO, hoor, zo. ADO nog een Eredivisie, de Tempe. Ja? Ik stond bekend als de grootste talent van, een van de grootste talenten Ja, Dordrecht, van ja. Dordrecht. En ik was 16 debuut, ik was al groot. Weet je toch? Dus het was ja, een goede deal voor hun. En, Toen bij ADO, hoor. ja, Maar bij komen ook bij ding Eredivisie met horen als... Ja, ik kwam daar om gelijk aan te sluiten. Ja. Toen speelde Charon Cherry daar, Ja. Toornstra. Ik trainde 1 training mee. Gelijk. Nee. Het viel zwaar tegen. Ja? Ja, maar die trainer zei toen tegen mij van, hey, ik denk dat je het nog niet aan kan. Hey, back. En maar bij jeugd? Ja, toen ging ik naar de A1. Oké. Daar aanpoten. En zo langzaam ben ik weer. Ik ga het met de tempo in ADO te gaan, ja, dan kun je toch een solution. Het kan ik me kijken, joh. Dan ADO tempo. Rij je er ook mee? Meulens? No. Charlton? Want ja, Vicente dat je madame. Papito? Ik ken ça, hoor. Is dat met de tempo? Zie, juist. Ja, Fidero. Ja, man. Is dat met de tempo, toch? Ja, ook. Ja, man. Ook. Fidero en Vicento Ja. waren die tijd daar ook. Toen hadden we nog, ik kan nog herinneren, we hadden een wedstrijd in Curaçao. Een toernooi. 4 clubs. FC Dordrecht, ADO en eentje uit Suriname. Ja. En zo, daar is er een duo ontstaan en ben ik naar ADO gegaan. Maar ben je Eredivisie nou, maar was het die boot, hoe kwam het? 18, 19. Ja. 18, 19 onder Henk Vrezer. Hey, goeie trainer. Ja, is goede trainer. Pero Goed daar, iets wat jou, iets wat een goeie trainer. kita die moedse wat dat ding Jeugd. die movement doet. Ja, moeilijk man. Ja? Ja. Maar kijk, moeilijk om. Ik ben, Kijk, thuis niet zozeer, maar gewoon ik was koppig, weet je toch? Koppig. Als de trainer iets vond en ik vond dat niet, dan vond ik dat niet. Punt. ja. Dus dat zit een pogen, dus. Nee, moeilijk. Ik doe het heel moeilijk. Of je stuurt me van het veld en dan kom ik terug, dan pas doe ik het. Of het moest altijd, weet je toch, altijd een weerwoord. Ik moest altijd in discussie gaan, zo'n jongen. Maar als ik bezig was, dan zag je echt dat ik talent had en dat ik verschil Dus ik maakte kon het in ook compenseren. Ja, dat heeft me gered. Sowieso, talent heeft me gered. Snap je? De bomen lang nunca no abisabo van Gervain. Tuurlijk man. Ik wou mijn vader meenemen voor Ja. jullie. Maar hij kon niet, jammer genoeg. Dan zouden jullie zeggen man. Nee, mijn vader was sowieso Streng? ja, kort. Ja? Zie? Kort. Maar kijk, je moet beseffen, kijk. Bijvoorbeeld als jouw zoontje nu aan het trainen is bij Dordrecht, jij bent daar niet. Jij weet niet wat daar gebeurt. Klopt. Snap je? Dat waren mijn dagen toch. Zaterdag is hij daar, langs de zijlijn. Keer toe. Ja, je weet toch, stil. Dan soms tegen scheidsrechter schreeuwen. Dan zei hij me wel in de auto van, hey, als je nu 1 woord zegt tegen die scheids, ga je zien als je thuis bent. Je weet toch, zulke dingetjes. Maar in de weekend, of wanneer we aan het trainen waren, was hij er nooit toch. Dus dan moet hij het zien van, dan zeg ik hem van, ja, dit is gebeurd. Soms doe je nog, je toch, probeer het iets lichter te maken, weet je toch. Maar is dat een streng op een fietsje? Hoe kom je zo balen? Ja, nou, Train, kom met droom, et cetera. Nee? Mijn vader was gewoon streng waar het nodig was. Snap je? Hij liet me vrij. Ja, simpel. Hij liet me vrij. Maar vrij? Nee, maar wacht. Nee, maar hoe kom ik met vrij? Dus, maar ga je te lopen op een Nee. Ik vind het moeilijk, man.
Het was moeilijk. Het is moeilijk, man. Ik denk dat het ook moeilijk voor hem was, natuurlijk. Omdat je bent nog steeds hier, toch? Je bent nog kind. En ik ging naar school. Ik werd gelijk opgehaald door de buschauffeur. Trainen. En dan moest ik weer door. Ja. Dus het is moeilijk om, zeg maar, thuis te komen en dan nog naar buiten te gaan met je vrienden. Ja. Dat kan niet altijd. Je weet toch, 1, 2 keer. Ja. Zegt, laat die het van, oké, is goed, ga maar. Maar vaak zei hij van, hé vriend, kom naar boven of blijf binnen of doe je ding. En gelukkig was ik ook niet een jongen die veel naar buiten ging. Oké. Ja, toch, dus dat... Heb je mij moet dat ook een baan de straat aan, moet dat ook een baan pleintjes en zo? Is dat een lekker haboe of? Ja? Ja? Ja, man. Moet, man. Ja, pleintjes en haboe. En ik heb het veel te weinig gedaan, man. Ja? Echt, man, ja, man. Daar pak je je techniek en alles, man. Zit er bij, hè? Daar pak je techniek, je pak je hardheid. Nou, bro, ik heb een boekje bro pie gewoon uit aan, maar de andere kant van het. Ja, maar... Je bent nog jong, je bent nog ja. Ja, man. Maar dus bij Adori, Babai, waarom zou je Babai? FC Eindhoven. Die. Half Bro, bongen jaar, dan zie je bongen dan op je. Jawel, ik heb alles gespeeld. Nou, maar je bent ook qua jaren en zo bongen. Nee, half jaar. Ja, half jaar, ja. Ik werd verhuurd. Henk Vrees vond me nog iets te licht. Zei je kan verhuurd worden. Ben ik naar FC Eindhoven gegaan. Had ik Mitchell van der Gaag. En die heeft me echt een boost gegeven in mijn carrière, man. Na dat halfjaartje ging ik terug. En toen had ik een heel goed seizoen bij ADO. En kon ik een transfer maken naar Mainz. Is niet doorgegaan. Toen ging ik naar Kaiserslautern, man. Die kon bij door die... Ja, ik kreeg een bal op mijn oog. Waardoor ik soort van... Ja, ik zie nu 30% met mijn rechteroog. Echt? Serieus? Ja, man. 30? Oké, dat is inderdaad. Ja, man. Dus die ongeluk, wat er, zeg maar, een wedstrijd was tegen ADO PEC, was mijn laatste wedstrijd. En veel over en weer, je moet niet spelen, je moet niet dit, weet je wel. Maar vanuit de club zei het van, als je niet speelt, ja, dan die transfer gaat ook moeilijk worden, toch? Er wordt in laatste niet bewogen hier? Nee, man. Wat bekoesten maar niet? Ja, juist. Ja? Zo, man. Dus ja, ik heb die wedstrijd toch gespeeld. Bal tegen mijn oog en ja, man. Voor 30 door de bevel te houden. Kan Sabu? Nee, maar 30 is precies. Het was net genoeg om diepte te zien. Dus als ik mijn linkeroog dicht doe, zie ik net nog. Kan ik gewoon een bal zien komen vanuit de keeper bijvoorbeeld, weet je wel. Dus het was net genoeg. 2 operaties had ik eraan gehad. Ze hebben me goed geholpen. Mainz heeft alles voor me betaald. Omdat ik had al getekend. Voor contract, alles getekend. Dus dan de lang mensen reden daar dus? Nee, ADO moest me helpen. Nou, wat er teken gab? Een voorcontract is gewoon van... Jij gaat... je komt gewoon... We hebben gewoon nu de laatste woord van je moet alleen nog die echte contract tekenen, dan ben je daar. Maar waarom hebben ADO niet geholpen dan? Ja, man. Was veel chaos, man. Ja. Veel chaos. Nou, nog steeds ben ja, dus, chaos, maar kijk, wat het was mij zei, gelijk na de wedstrijd zei ze van, kom naar Duitsland. Kom, laten we kijken wat er aan de hand is. Want we willen je alsnog hebben. Ja. Beste dokter van daar, bla bla bla. En die zei toen tegen ons van, ik weet niet of het wat gaat worden. Sorry, maar ik had carriera profissional, dat ding peliger rato, kijk, dat is ook porta, Jervin Lomo, dat ponga balen maar op dat moment. Ja, sowieso, ja. Op dat moment wel. Op dat moment moet je beseffen dat ik zag alleen zwart en een klein wit puntje. Echt? Een klein wit puntje. Alleen dat zag ik. Veel bloeduitstortingen was er. Ik kon mijn ogen niet eens bijna open doen, je weet toch? Dus toen ze zei van, ik weet niet wat er kan gebeuren, toen dacht ik wel van, het is klaar, man. Dit is het. Toen zei ze me van, wat ik kan doen is tot 50%. Dat is als het echt goed gaat, weet je wel. En 30% hopen. Ja, heeft ze alles gedaan voor me, ze hebben alles betaald. Pero je weet kom balen daar in want dan miren no. Wil je balen de wing? Nee, kan je die filmpje laten sturen? Kan je dat filmpje laten sturen? En dan ben je op alle dagen toch?
Nee man, ik wou een bal diep spelen en ik kap hem. Ik kap die eerste speler uit. En, Een karambole, pap. ik weet niet, maar ja, pap, bal komt Niet tot een karambole, pap, dan moet ik ja, avanceren. No. Maar zoals zwaar is, toch? Zoals dadelijk, je kunt het dalbin back, dalbike. Ja man. Maar dus, quando hij pas eigenlijk dat? Kijk, 6 Ja? misschien zo. Maar kost maar gewoon Ja man. Ja, nu wel. Ja. In het begin was het moeilijk. Maar oro bij film ook een team. Wat heb je zijn eigenlijk? Ja, ze weten het man. Ze krijgen een dossier. Oh ja, het is alles is geschreven. Wat je blessures zijn en zo. Maar ja. Wat heb je daarmee tongen? Ja, daarom. Ja. Je hebt me gescout van de wedstrijden. Dus dan weet je al gewoon van wat ik kan. En... Door bij Duitsland, toch? Ja man, alsnog naar Kaiserslautern. Maar ja, daar gaan we, dat ging goed zijn. Nee. Weinig gespeeld, gedegradeerd ook. En toen ging ik weer naar NAC, naar die oude trainer van FC Eindhoven. Dus weer geen goed seizoen, weer moeilijk. Best wel veel gespeeld, maar het liep gewoon niet in het team. Pero qua die degradatie Madolo. Die NAC of die... Wat was dat? Nee, Hido? Ja, het is ja. Ja, wacht even, het is kut, ja. Het is kut, je weet toch? Pro, kwaad, kut. Kom maar, pensa Of aan. je nog een No, goede pero, no, pero dat pensa man. Ja, oké, hier, NAC, parta. Kijk, weet je wat het is? Bij NAC was het meer kut, omdat die trainer had mij bij Eindhoven, heeft hij mij die boost gegeven. Mietje van Mietje van de Gaag, toch? En dat seizoen heeft hij zelf ontslag genomen. Oké. En ik zag hem gewoon zelf ook gewoon van, je weet toch, al die krachten gingen gewoon uit zijn lichaam van, ik kan niet meer, waarom ik ben klaar. En dat vond ik meer kut, dat ik dacht van, ik heb die man ook in de steek gelaten, terwijl hij mij... Pero ora boy llega un club anto temporada no by bom. Kubonga mita comprende. Pero kubonga kiko ta pone ku mita firmabo anto ora boy llega inanang. Kiko no bot llega topa, ku ta bisa euri van oké, maar llega pero minuto ungando, pero ta basanga pide bij in toch? Bon kita stroba unga do die ACE koi. Kan een heleboel zijn man. Kijk, vooruit Duitsland, wat ik merk is dat fysiek en qua spel, snelheid van spel is Nederland is dat echt heel traag vanuit vergeleken met Duitsland en Engeland, weet je. En daar heb je echt tijd voor om aan te wennen. Dat is al één ding. Dus je komt al binnen met een soort van achterstand. Tempo moet je aan gaan wennen. Maar is die tempo echt hoger dan... Ja man, Duitsland zijn ze gek man. De eerste ik kwam hoofdpijn man. De eerste dag kwam ik in Kaiserslautern met de bus naar Oostenrijk. 8 uur in de bus. Bus? Ja, in de bus, 8 uur. Ik slaap. Pap, mijn deur. Ik denk, wat is dit? Ik ga naar buiten. Hey, wake up man. We go run. Ik zeg, run. 7 uur broer, geen ontbijt, nee. Ik zeg, run. Ik zei, ja, kom. Iedereen stond klaar, al die boys. Rennen, op, af. Ik dacht, nee man, spijt. Ja, maar het is een ander niveau man. Duitsland is veel rennen en die dingen. En fysiek zijn ze ook, vind ik, sterker daar. Ze kunnen ook voetballen, maar het gaat gewoon veel sneller man. Daar moet je aan wennen en het is anders, leefstijl is anders. Maar hoeveel keer per week train je dan in Duitsland? Vergelijk met hier? Sowieso meer? Nou, nee. Oh, niet meer? Oh. Nou, ik vond het niet echt, je traint gewoon op sommige dagen 2 keer, maar dat heb je hier ook in Nederland. Maar wat daar is zeg maar dat je gewoon komt, ochtend, geen bal, je rent. Snap je? Dat heb je in Nederland, heb je dat 9 van de 10 keer. Je speelt altijd met bal in Nederland, snap je? Duitsland is gewoon van, we gaan bos lopen. Dat is je eerste training, tweede training, gaan we met de bal spelen. Dus dat is anders toch? Ja man. En dat je na degradeer bij Coventry City. Engeland. Ja man. Daar zijn we kampioen geworden. Het ging goed, het was een goed seizoen.
Dat ging niet altijd goed daar. Voor mijzelf. Nee, met jou, met die mensen daar, toch? Met de trainer? Ja, met de trainer, nee, ik had geen goede band met die Qua trainer zie je dat hij moet man. Wie? Weet je van de Gaag? Doe je zo? Goede band met Mitchell van der Gaag. Sowieso, altijd. Nou, wat doet hij nu? Hij gaat nu naar Manchester United waarschijnlijk. Met Van der ja man, assistent. Ja, lekker. Oké. Ja. Dus met hem. Dat is wel goed. Hij was goed. Remco ook? Remco? Nee. Remco was goed. Je moet nou over Remco normaal. Ja, maar goede band ook met Remco. Ja, toch? Zeker. Ja, maar niet veel, man. Ik zeg je eerlijk. Nee? Gewoon zakelijk. Wat interessant in die band, het is important dat je een bonne relatie met je coach of wat bisa, pa mita een balas met de boos, je moet de sermi op, je moet. Ja. Maar waarom niet? Hoe een band tot 10 jaar? Nee, man, je hoeft geen vrienden te zijn, man, met trainers, man. Het is gewoon zaak. Nee, maar dat is gewoon echt serieus. Je hoeft geen vrienden te zijn met trainers. Nou, maar niet echt vrienden, bro. Dat trainen kan worden. Best in de koning, dat daar een koffie misschien. Ja, no, was het een papi met een wedstrijd? Hoe is dat toch? Ja, dat kan zeker. That's it, klaar. Niet meer. Je toch? Je af en toe vraagt een trainer wel van, hey, hoe gaat het met je kinderen thuis? Dus wanneer Koeman Vriend kinderen moet die wezen? Nee, ja, dat had ik met Van der Gaag. Ja? Maar je krijgt maar 1 of 2 van die trainers. Of gewoon de Paiko van Gaal. Ja, man. Dus Dat heb je maar 1 of 2 keer in je carrière, man. Dat je zo'n trainer tegenkomt die jou echt van jou houdt en dat jij ook van hem houdt. Snap je wat ik bedoel? Dat zijn weinig, man. Dat zijn heel weinig. Daar geloof ik in. Okay. Ik heb er misschien 2 gehad, man. Eentje in de jeugd van ADO. Rankovic, hij is nu volgens mij assistent. Rankovic? Ken je Alexander Rankovic? Is dat de coach samen toch? Die wil een 2 laatste keer. Ja. Dat wil een 2 laatste keer. Ja, dat was ook echt. Ja, hij is een goeie. Begon ze, het accent trouwens zijn. Ja, precies, man. Het is een begon ze Rankovic, we begonnen ze zo. Rankovic, maar we zijn nog kunnen zien. Oké. Het is goed om dat die moment zijn. Ja, man. En Van der Gaag, man. Maar dan ben je kampioen naar Engeland, dus speel. Dan komen ze bij, coach bij Malus, naar Mandabo, Schotland. Hard, ja, man. Ook kampioen geworden, dus voor mij was het win-win. Ja, Bossé ja, goeie. Ja, nu sta ik gelijk, man. Ja, Demo CV in de bingo, maar dan begon dat met de bonke coach, dus dat maakt niet uit. Daarom. Kampioen, ja. Hier, daar kampioen, daar kampioen. Dus dat was goed, man. Dat zeker, man. Hey. Dus dat waren mijn klus, man. En nu bij Zwolle. En Curaçao altijd tussendoor. Ja, wat ben je op elkaar mee bij? Kon naar Bissau, ken je Bissau, kom maar via mail, telefoontje gekregen. Ik weet niet meer, man. Dit is denk ik, ja, man, via mail, man. Via mail? Remco heeft me altijd gewoon contact, man. Gewoon via WhatsApp. Was die tijd bij Jong Oranje. Ja. Contacten gewoon van hoe is het met je, dit, dat, we staan open voor jou. Kun je Bappé gelijk gaan? Ja, man. Ik was... nou, nee. Ja, man. Pero bonga ujes maybe bouw die Holanda bonga ujes shit. Onder 18, 19, 20. Kan eigenlijk Bappa Sature selectionen die Jong Oranje. Van onder 18 tot... En toch wordt ik kies voor zo. Ja, man. Die moet realistisch zijn. Maar gelijk, had je gelijk van, let's go? Ja, man. Kijk, wat mijn ding was, we speelden voor die EK met Jong Oranje. Ja. Voor mij was het, ik wil dat halen. Als ik daar goed speel, mooie club eruit halen. Ja. Curaçao. Want ik had Steven Bergwijn zat in mijn team. Ja. Idrissi. Je had Depay al in de 1. Ja, Arjen Robben in 1. Castaneer gaat daar niet komen. Ja, realistisch toch? En wat die gevoel voor Curaçao was sowieso af. Ja, maar die kon in UN de pensen meneer de pensen hoor. Die andere spelers. Die denken van, ze komen wel bij 1. Ja. Ik ga geen namen noemen, maar je weet toch, sommige van die guys denken van kijk, ja. Ik kan niet zeggen dat hun niet realistisch nadenken, maar ze moeten sowieso wel kijken. Ik snap dat ze iets langer wachten, want weet je, maar als je gewoon realistisch gaat kijken wie voor je staat, dan ja. Maar ik denk voetbal bossa nunca bara. Você nunca na prata para mim para Holanda? Nee, man. Nunca. Niet naar Chiqui, want nabi se meting aan op Holanda. Ja, tuurlijk. Je wordt altijd, iedereen wil voor Nederland spelen, toch in Nederland. Gewoon, dat is zo'n soort van, droom, ik zou daar wel willen spelen, tuurlijk. Maar niet, pas later besefte ik van oké,
oké, ik kan daar echt komen, snap je? Of ik heb een kans daar. En het was nooit echt van, ik moet het halen, ik moet het halen, ik moet het halen. Dat had ik nooit. En Curaçao begon ook aan, zeg maar, ik was altijd met Nederland bezig. Toen de tijd was nog alleen Nederland, Curaçao was opkomend. En ik zag Curaçao alleen maar pap. En mijn vader heeft me, hey, zie je dat? Caribbean Cup. Ja, maar gek, dit, pap, dit. En toen dacht ik van, hé, Curaçao is gewoon serieus, man. En toen was die keuze snel gemaakt, man. Ik zei mijn vader 1 keer, pa, ik wil voor Curaçao spelen. Hij zei, doe je ding. Als je dat doet, ga je doen. Maar babi zo ik was wat daar bom bezig. Ja. Bisa ko wat bisa ko man. Si mi het man. Independientemente de quinta Coach. no coach, quinta Kapitein. ding directiva, et cetera. Jean. Deze man, joh, serieus. Oké, wow. Independientemente quinta é pa bote importante para por mim, ok. Não tem boa estrutura, não tá canando caminho bom, ou fica não tá canando broa, ou te bisa não, se não é mais me tabai, não te interessa me quem tá se eco para trair. Nee, maar kijk, weet je wat het was? Je moet ook zeg maar, toen de tijd, als je over Curaçao sprak, dan die trainers uit Nederland zeiden van, Curaçao, lekker op vakantie joh. Je gaat lekker op vakantie hè? In die busje, lachen, dansen, dit, dat, snap je? Zo was zo keken mensen naar Curaçao toch? En nog steeds denk ik, ja. Ja, sommigen hebben het nog steeds, maar we hebben die respect wel sowieso, echt afgedwongen, snap je? Dus voor mij was het gewoon van, ik wil voor Cura spelen, man. Want Cura, je kan nooit verwachten. Kijk, in ieder geval, het gaat, voor mij nu is het, als het goed gaat, gaat het volgens mij niet goed dan, man. Het moet wel iets, er moet iets zijn dat wij gewoon goed presteren. Snap je wat ik bedoel? Als het goed gaat, gaat er iets niet goed. Maar hoezo niet? Ik ben simpel algo, meeste team. Er moet wel iets zijn. Snap je wat ik bedoel? Ja, man. En wij als team weten het ook van, kijk, er kan altijd wat gebeuren, maar als we het gaat om wat we op het veld doen, hoe wij Curaçao presenteren aan de buitenwereld. Dat is het belangrijkste, dat we Curaçao op de kaart zetten. Ja, toch? Ja. Maar bon, ik ben bezig, maar pensen dus bij gelijk als je van ga voor Curaçao spelen. Ja, man. Dus op je een keer hoe we zijn gewoon aan zich in we zijn aan de kant in, we zijn op Polandees, en de pensen naar Curaçao. Ja, je gaat niet. Ze hebben geen, weet je, aan te veel bij Curaçao. Nee, man. Claro, mas que bem abo aqui com algum gente bebê se sabe, pero je vem castaneiro tá En de auto ga je nou. tá taït of tá Maar die komen met mij, dan zeggen zo of. não, que me niet qua niveau van die van kijk aqui. Van die Blijf? Holandees, Die die. me niet como qua niveau status. die jongen do. Sim. Want é realizar mas dia que ok, me não te bem que não você rouba então aquele então Die per tijd, dan moet je zeggen hoor. ok, me dá em escubo, pero botem abo que paria de pessoa que se pero Chervin tá nível de tahit of algum treino que tá no sobrando de bechau aqui na divisa. Qual a meta que weekends dan Nou bro, ik ben gewoon zo komen op in de Curaçao te bieden mijn empel. Ja, ik ga niet aan de kant hier. Bezoek ik ga niet goed kritiek aan de kant hier, no. Ze praat Nederlands. Weet je wat ik ook wat daar zeg, maar die weet je, Nigel. Nigel Thomas heeft ook voor Curaçao gekozen. Ja. En ik schrijf hem echt niet af om niet voor Nederland te kunnen spelen. Maar hij was duidelijk. Klaar, Hij van was Curaçao, duidelijk ja. voor Curaçao spelen. Ja. Dus het is ook, wat wil je echt? Antonies ook, Jeremy ook. Sim. Zo Jeremy doet ook goed jeugd talent van PSV. Ja. Vroeg voor Curaçao gekozen. Sim, outro volante também, quem é outro? Die jongen, PSV? Não, die. Ang Felida. Sim. Kevin, ja. Kevin. Ja, Nigel Longo nu weer para Curaçao bij in segundo zo. Segundo Het goal. is niet doorgegaan. Goal kunnen we, ja. Doorgegaan. Maar kijk, hij heeft ons wel duidelijk gezegd van, ik wil voor Curaçao. En die jongen kan, hij is Sim, hij is eta goed. Ja, grande, seguro, sim. Ja, ik zie hem alleen op tv, weet je. Jij ziet Als je hem. nu ook met jong PSV zie je het. Zij labora laatste tijd, maar denk ik Hij gewoon kan zeggen. voetballen. Hij is echt goed, man. Dus het is echt wat je wilt, man. Snap je? En Maar bis moment je moet gewoon realistisch zijn. realistisch. Nee, maar kijk. Kijk, peruanos den su casa a ponga por aí. No, bro, te otro gaat no. Dat zeg ik. Dat denk ik, hè. Ja. Maar ja, zijn hart ligt bij Curaçao. Hij Ja, is Curaçao. maar die paar jongen doen aan mijn oeper dan harte ligt, bro. Ze denken nog steeds dat ze bij. Ik kom niet komen, nee, maar Cada quem senta tem direito de quis, não lá muito com que, pero mani am. No coração tá batido, não tá bico, não tá lá não tampoco. Ja, oké, hij zit autokaarsen. Pero ja, pero eigenlijk
Ruben bisa você cuida bomba so sa toch nang takis pa ko sa kiko na kinabes na bes ko sa na nang siya nang kiko moet ik er bisa ku je ko sa bata Ja, sowieso. Sowieso. Pero ora... Wat nog een keer, dus wat zegt hij? ku na no nang siya Ja. ayanang dus nang nanotinado ko sa Dan die feeling. Ja? Ja. Zie zeggen. Ruben die andere otro compañero de nos squad no Ja, Rasta, ja. Rasta begin kan zien. No, pero en que me assim, né? Quando bisa abu t-shirt um gado. Quando je erg assim, assim. No. Maar het bisa wa t-shirt um gado. Je feeling. No tiene feeling ponga por zo no. So na nasi kina. Ja. Então bom culpa na. Dus bom buena bisa hey. Pero. Anyway. Bro, awaki. Wat ik pas wallen. Kiep plan tapa. Nog een, Wat die- sowieso erin blijven nu. Ja. Toch? Sowieso erin De Eredivisie, blijven. ja. En dan gewoon nog een jaartje bij Zwolle. Bro, als je dwalen degraderen wordt, wat pensa die. Dan kijken wat er op mijn pad komt, man. Ja? Pero wat ben Kan hij bevinden go 1 2-2. dos Pero wat ben jubileano keukenkampioen. Als het moet het, man. Je moet, Ja? Ja, man. Dan gewoon zelf daar laten zien en dan hopelijk weer een stap maken. Weer naar Pero nunca no tem problema de travel um pouco. Wenn eu na buscar bem na Indonésia, bota vai gewoon mo di bisa. Indonesië overleven no. Ze keren bij ze. Ja, Duitsland en Engeland zijn gewoon... Daar wil je spelen, bro. Daar wil iedereen spelen. Oké, pero Snap je? Indonésia, Qatar lobo no vai. Indonesië te pakken bon toch Qatar wel toch? Nu, ja, kijk, nu Qatar, Dubai en zo. Paper man. Papel. Paper moet aangaan die gewoon. Want bij. Als het gewoon goede contracten zijn. Weet je toch? Als het goede contracten zijn, dan natuurlijk. Maar ik ben nog jong, man. 25. Ja. Snap je? Dus ik ben nog jong. Ik heb nog tijd. Dat is... Die landen zijn voor later. Maar als... Kijk, ik heb een keer van Rusland goed geld. Echt goed geld. Die tijd dat ik ook naar Mainz kon. Maar dat was te vroeg, man. Dat is te vroeg. Als je tijd hebt, moet je gewoon je tijd nemen. Je hebt niet veel tijd, maar... Weet je toch? Voetbal is dit, man. Dus abant de pensa bij país bij Ghana zijn. Zo bent we sabu en Eredivisie verdien niet zoveel geld. Ja. Maar daar wel. Abant de pensa meneer. Dan bij en dan ben je naar misa konto. Ja. Tuurlijk, ja. Bro, Voor de zeker aansprong. Gewoon eerlijk zijn. Ja. We spelen voor geld, toch? Ja. Het is een business waar veel geld in zit, waar je zelf safe kan spelen. Dus Ja. je moet wel achter je geld aanrennen. En als ik die kans krijg, ga ik hem sowieso pakken. Snap je? Maar het was nooit sowieso niet mijn intentie om alleen van, ik moet geld, moet geld. Maar naast voetbal, want dat is nada Sim, outro. nem tipo da hora ba começar a pensar of começar caminho ba começar a pensar, ok, depois de futebol, me também assim, eu aqui, por exemplo, lá tá tem 40 anos, então aqui tu vai no time está de stop. Ja, nee, ik ben nu pas aan het echt Kijken. met een kleine investering, een paar dingen doe ik wel. Maar ik ben nu pas echt aan het kijken van, wat vind ik echt leuk naast voetbal. Weet je, want het is tot nu toe alleen PlayStation. Maar de PlayStation gaat me niet helpen. Maar, dus ik ben nu echt pas aan het denken van, oké, waar liggen mijn interesses en zo. Het is belangrijk, man. Het kan volgend jaar of 2 jaar ook gewoon zomaar klaar zijn. En dan moet je ook weer, weet je. Dus, ja man, ik ben benieuwd. Misschien kom ik hier. Ja toch? Maar Rocky, wat heb je bij Zwolle? Of de reis? Zwolle. Of bij Zwolle? Zwolle, man. Maar wat heb je bij mensen waren op film ook Zwolle, wat heb je bij Zwolle of Ja, maar ik hou niet van om... voor reizen? Nee, man. Nee? Nee, man. Ik hou niet veel van reizen. En Rotterdam, kijk, als het een uurtje was, uurtje, 3 kwartier, weet je, zo dan anderhalf zou ik het uur. nog doen. Ja, maar deze 1,5 uur? Nee, man. In de ochtend, 7 uur uit huis? Nee, nee, man. Maar mensen horen naar de kaas, maar mensen horen Zwolle of... Nee, ik heb 2 maanden in een hotel geslapen. Ja? En dan... Want dat betalen hun? rustig zoeken. Ja, man. lekker, man. Dat gewoon, ja, man. 5 ster hotel? Of Nee, gewoon eentje bij het stadion, man. Het is naast het stadion. Oh. Dat is zo. Doe ook een 5 ster, 4 ster of motel. hotel. Bed and breakfast. Met een breakfast nou. Gewoon hè? Nou, moet ik keren. Dus pa, een goede reis met hem. Nee, man. Nee, man. Want ze hebben sabu goed, dan bij een kaas, dan zien we een kaas. Dus dat ook, dat ook bij een kaas, dat ook kamer, dat ook een. Ja, maar ik heb ook mijn eigen Nee, maar- spot in Zwolle, toch? Ja, Nee, maar nu nice. toch? Maar sommige mensen sabu goed. Ja, dan kan je bijna een kaas verloren toch? Nee, man. Ik heb het niet, man. Nee? Ik ben goed met 1 keer per week. Mijn vader komt sowieso elke thuiswedstrijd. Ja? Is die sowieso.
En je weet, June, die 2 weken geleden was, June is er vaak genoeg. Mijn matties komen, iedereen komt, man. Ja. Broers, dus ik zie iedereen vaker dan dat ik moet zien, zie je toch zo? Maar Dat is belangrijk. is belangrijk, Ja. dat is goed. Maar thuis gewoon ook even gewoon rustig. Oro, meneer Bawaki, bij tiki, oro persoon, oro baba firma, ba, binnen prof. Wat meen ik hoe heen en rondo je botaan bij Kambia, Kubo of? Nee, man. Ja, het geen probleem niet. Man. Nee? Ik heb dat niet, man. Nee, man. Ik heb sowieso weinig mensen om me heen. Mm. Maar die June was sowieso mijn neef, gewoon. Die is altijd met me gewoon. Wat meen je dan bro, Kambia, zo, nou, er is geld, ik wil dit, dat doen, nee? Nee, niet bij mij, man. Nee? Oh, hier. Ja, wat meen je gewoon, mensen horen, hey, Ja, nee. hand erop. Nee, man. Ik heb dat echt weinig meegemaakt. Kijk, je hebt in die goede tijden heb je wel gezien van, iedereen appt je nu. Ja. Alles goed, dat heb je wel, maar zolang je zo gewoon ver en gewoon bij jezelf blijft en bij je mensen, dan Kom blessuregevoelig gedaan. blessuregevoelig. Zie. Ik was een tijdje echt, ik heb veel blessures gehad, man. Een tijdje, man. Hamstrings heel de dag, toen van, denk ik, de periode bij ADO. Kaiserslauteren ook, was ik altijd geblesseerd, man. Maar de laatste tijden, de laatste 3-4 jaar, heb ik weinig blessures gehad, man. Oké, dus pas zo bij train outro of bij Madura of Ja, ik weet niet, man. Sowieso heb ik die hamstrings heb ik met veel krachttraining verholpen. Mijn rug stond een beetje scheef. Hebben we dat met fysio's recht proberen te krijgen. En veel krachttraining. Dat heeft geholpen. En voor de rest nu, ik ken mijn lichaam steeds beter, man. Je moet je lichaam ook echt leren kennen als voetballer, man, denk ik. Want je voelt kleine pijntjes. Nee, is niks. Ik ga door. Ja. Pa, en dan heb je hem. Dat had ik. En nu wanneer ik voel van, er is iets in mijn hamstring. En ik ben op training, zeg ik gelijk tegen trainer, ik ga naar binnen, man. Je toch een dagje rust. Kijk, soms denk je echt van, gaat die trainer boos zijn? Of, weet je wel? Gewoon als je voor jezelf zorgt. Ja, dat heb ik de laatste jaren wel ontwikkeld, man. oké. Laatst toe, wega die pack, zie ik daar. PSV, man. Zie je dat is 15 mei, just moet die mei, zie ik King. Wat erbij ik zo? Ja, man. Just moet die mei. Nee, Daarna. 15 mei niet. Pero, waarom hou je moeten doen? Waarom hou je moeten doen? Waarom? Ik weet Ajax niet, toch? Wat ben je? Wat is nou met de jongen? Naar Bijbel zijn je, naar Bijbel je dan? Ik weet niet, man. Nee? Ik weet niet wanneer die wedstrijd is, man. Weet je? Ja. Wanneer Was die wat in de wedstrijd is, Jenko? Nee, mee. Dat is mee. Kijk je goed eigenlijk? 2 dagen, Bent je? 2 dagen dus bij de laatste wedstrijd van Ajax. 3 dagen daarna. 3 dagen na de wedstrijd van Je Ajax. zo theorie. Dus 3 dagen na de laatste wedstrijd van Ajax vliegen ze naar Curaçao. Ja, ik weet niet, man. Dus ja, bon sorry. Ze moeten net een B-team die selectie, dus ze gaan naar de Curaçao. Dan ben je gewoon de Ajax. Dus je Holland terug voor samen met die bies. Zeg, Pariga, Curaçao. Zeg maar tegen die. Oké. Ja, maar kijk, Art en ook hebben Art. Art? Nee, nog no? niet. Nee, hij heeft me nog niet. Ik heb hem ook niet gebeld. Ik heb hem ook niet eens. Nee? Zit appje bij hem gestuurd. poco? Nee, man. Slecht eigenlijk. Ja, Man. jammer. Moet ik gaan doen. Je kan nu gelijk doen. We hebben het ook. Ik ga hem zo doen. Ah, dan gaan we kijken. Komt het allemaal Art, normaal. Art. Nee, man, maar. Ja, Bro, je op je te zeggen, zo CV, en bij V. Patroon zaku, Art bij V pack. De pack akkoord ook Art. Dus we komen niet te zeggen, hij is misselijk te trainen en zo, pero. nee, man. Maar dat ding academie PSV. Hij heeft echt. Jong Oranje ook. Goede carrière. Ja, ik heb hem hij heeft me bij Jong Oranje, had ik hem. Ah, we zien wie de moet ook in. Taku meninos, como selección, ik zeg de último como naar de selección aan, mensen, maar kansen. Taku meninos die team een trainer, een coach Hollandees of een coach die Latino. Latino no, we hebben sana mannen wisten de Latino. Caribe. Caribe y Centro-Amerika. Man. Hun komen allemaal uit Europa. Waar Nee, man. Die Kijk, kom. kijk wat ik denk gewoon sowieso is, we hebben een trainer nodig. Gewoon sowieso een goede, je hebt sowieso een goede trainer Ja. nodig. Maar je hebt een Kijk trainer wat een goede nodig. trainer is, je vindt. Gewoon qua tactisch en hoe die wil zijn denkwijze, hoe die wil spelen. Maar wat wij nodig hebben is een trainer die zich kan aanpassen aan onze cultuur, aan onze mensen. Pero Dat no hebben también we yo nodig. beting een coach Eury die Nee, Caribe. als Art dat kan, dan vind ik hem een goede trainer. Mita je zie. Pero Snap je? Maar dan kom ik hem pas aan wat? Gewoon hoe wij zijn. Lifestyle? Ja, hoe wij zijn.
Hoe wij Antillianen... Dus laten we staan met VS gewoon para onde dia. Nee, Nee, niet dat. oempo. Nee, niet dat, maar gewoon... Je weet... Goed, bastante liber, bastante... Ja, gewoon dat wij... Ah, Gewoon ja, zo is het. bidden Ja. voor eten en die dingen. Doe je mee of ga je aan de andere kant zitten? Ja. Snap Ga je je, golfen? zulke dingen? Ja, snap je? Ja, Ja, ik heb hem nooit gehad. Oké. Perori, Snap je wat ik bedoel? Dat. een trainer, Euri, Maar bro, het maakt niet uit, Babo, goed die Caribe, juist. Pero, Afrika, Azië, Nederland, maakt niet uit. Nee, hè? Ja, maakt niet uit. Kijk op in. Kijk, liefst sowieso Van hier. Curaçao. Van Curaçao? Tuurlijk. En als je een goede trainer hebt vanuit Curaçao, die Curaçao kent, Ja. dan ga je toch altijd daarvoor. ok, pero de bono time maniku, esse sistema que nós está programar para um futebol, riba filosofia holandês, não está quadra com ora nós vai contra time nandi Panama, Costa Rica, ja. Centro-Amerika, pas maar dan een outro tipo de voetbal, waardoor Ze nós zijn fysiek anders dan... waardoor maniku alsof je water ziet branden. Nee man, joh, wat zeg je nou? Joh? Wat zeg je nou? Hoe Maar bedoel ik je? ben- Dus jij vindt dat Nee, ik vind niks. onze systeem... Maar wat vroeg je me? Onze systeem is Nederlands. Ja. Dat het niet kan Is het? tegen... Nee, dat Oh, Midi Kubo, si bonota esse sistema que nós estamos usando, Ja. filosofia holandesa, que porta e nota quadra, or nós vai com time nang kuta Caribe of tipo de Latino. futebol, parce nós futebol tá passar riba Tactisch. filosofia holandês. ja. Ja. Maar zo, ja. Is het een mignon, pak of zo? Of wat de bisa? Ja, Zie? al die jongens komen... Kijk, 9 van de 10 jongens komen uit... Maar Zijn, maar- zijn maar- opgeleid in Nederland. Maar bro, ik Dat is ben wat wij meneer spelen. meneer Costa Rica dat echt fysiek. Dus dat het daar pap. Dus nee, Ja, pero abo por ja, bro. Iedereen in mijn team kan dat. Ja, bro, Iedereen. ik ben op bastante een bala terug naar keeper opbouwen dat. Die mensen steken, die mensen steken. Boel die land in de 16, brengen die in 16, weet je. Zo spelen ook naar Latino-Amerika of Caribe toch gezien. Ja, ik snap het, maar... Ja. Snap je? Maar dan komen we niet bij de Ik snap wat jullie bedoelen. Kijk, hun mentaliteit, je ziet het aan al die jongen ook van Ajax, die Tagliafico, hoe hun juichen bij Ja. bepaalde tackles, dat je denkt van, hey vriend, doe rustig, tackle, je weet toch? Ik snap wat jullie bedoelt. Hun hebben een andere stijl van spelen en andere beleving. ook. Want een keer zitten bij jullie nog. Nee, Nee hè? man, ik denk niet dat dat... Maak een verschil. ja, Een nee, differential. man. Nee man. Oké. Je bent beter of je bent niet beter man. Ja, maar het is meer fysiek, ja, maar avonds of ja, wat oud. Snap je? Als je het zo kijkt, als Nederland tegen een van die landen, gewoon Nederlands elftal tegen een van die landen speelt, vond je dat Nederland dan veel slechter was? Omdat hun feller waren? No. Dus waarom wij wel dan? Dus gewoon als je beter bent, ben je beter. Als je slechter bent, ben je slechter. Ja. Als je wint, win je. Omdat je beter bent. Maar ik kan zo zien dat team, de papje zien dat goed team filosofie is, bingo coach die Caribe. Ja, ik snap dat je denkt, ja. Portanto, não é tanto para o sistema solamente, pero a persona, a trainer, Ja. conhecer outro tegenstander na Modibisa. Ja, oké, Dus dat snap ik. ik heb politico Hij kan zich daar ja, aanpassen. en Aanpassen. beter voorbereiden op zeg maar, een wega die ik contrincante. Anto, amico bula bin foi Den Haag na Modibisa, anto, mino conhecer het team, mino conhecer Panama na Modibisa. Ja, maar tegenwoordig heb je veel van... Elke wedstrijd wordt gefilmd. Elke wedstrijd. Porque conosco cambia de time não tá cabe para nós. Atlanta Batinos, Wie? Quero Wat zeg je? Wie? no se llega. No se llega. No, pero dan batinos, no maar waar, no maar dan batinos zie. Jongen, Nee man. Dan batinos zie man, Costa Rica no batino, Panama batino Okay, man. no se llega. Toen ben je hier, toen proces het daar toch. É em doel toch? No singo llega toch? Zo. Zie, maar toen proces het daar toch. Nee, maar iets maar. Toen proces het daar toch. Weet je, andere WK, volgende WK nog steren man. Mita full keer deze. Ja, wat je ungando Ja, no stay. pero bota como nee, no se llega eigenlijk. Maar niet. Ja, tuurlijk. No falta kost toch? Ja. Pero gewoon Costa Rica. Suerte también. Costa Rica, juist, aan het keer de suerte daar ook Dus maar die maar die balen kleiver daar dan. moet die bisa. Kleiver bij een 5-3 kans met commenteren komen. Hey. Maar komen we nou, real man. Zit er boven jong. Als Kijk, je ja, daar man. We speelden een ander systeem in Panama. Zie, Ik kan het liefst meer dingen. gewild- Hoor, ik mira. had liefst gewild dat we gewoon 4-3-3 speelden, want thuis waren we veel Hier een paar beter. dagen gelijk, Badam. En dan had je die pech gewoon dat geen één bal erin ging. Maar heel Curaçao was gewoon trots op ons, hoe we speelden. Sowieso. Snap je wat ik bedoel? Dus
ja, keuzes die worden gemaakt, die verkeerd uitpakken, daar heb je ook mee te maken. Ok. Pero mi punto é botar mais coisa, não te quero coach die conhecer a região Caba, die edge. Pero que coach obi assim, oh, tô com me pensa, que coach obi missa não. Dale duro. Coisa pia, você com assim, né? Ah. E plan para o EGA também é diferente comparado com coach bem foi Europa. Porque você conhecer, você aqui pode bem ganhar no mundo de bisa. Quando você vai de firma ou não, você tem conhecimento de região, de uma dona. A mim não sabe. Portanto, pero obi que tô bem na Europa, tá mas tipo isso, Costa Rica tu gai tô na Europa aqui. Meu mas é uma dona, como de trainer. Ah, ok, não, Costa Rica pero um trainer de Europa. ok, pero sim, pero uma dona cidade bem de Europa. Não nada, pero Atlanta passa em sistema com o treino de Ah, não, sim, não, então. Nada de Caribe, não. Ja, ik denk niet dat het verschil heeft. Oké. Ja, wat ik ken het, Nee, man. Ik Ah, mas eu quero tiki sim, por estar caminhando para ir em Xuxa, você com dale de pia, você com ja, coisa. tuurlijk, dat, maar ja, Kon uit de Caribe. ja, dat is... Ja, dat gebeurt ook, er. toch? Ja. Toch, snap je wat ik bedoel? Het is, kijk, hun zijn sowieso echt, daar in zulke landen zijn ze fel. Zijn ze Ja? echt fel. Ze ellebogen, alles erin. Maar ja, ja. Wat hij wat hier elleboog? Ja, zo, ik zeker. Zeker. Niemand, je kan me niet zomaar elleboog geven. Nee, joh. Niet. Ja. Maar nee, ik denk het niet, man. Não. Ik denk het echt niet. Man. Ok. Oké, aard, dat moet ik En passen. vooral nu, in de tijd waar wij nu in zijn, de jongens, kijk, het was een shock voor mij toen ik voor het eerst bij Curaçao kwam. Gewoon qua velden, qua teams waar we speelden, was het echt een shock van, hé, het is anders hier. man. Gewoon Hier shock, is- gewoon, Qua hoe bedoel je? weer, Oh ja. velden, je weet toch, het is anders dan Nederland. Ja. En als je dan ook nog een hele andere systeem moet gaan leren. En nu hebben we Art. Al die jongens die uit Nederland komen, je hebt nog steeds van oké, 4-3-3. We spelen zo, dat is nou bekend, snap je? Pero Dan die moet je- kon, quadra três cesta de heilig ei. Dan Nederlands voetbal, Zo is- ja. 4-3-3. 4-3-3, man. Met een keer 4-3-3, Maar man. kijk, waarom is het heilig? Je ziet wat we allemaal hebben bereikt, toch? Uit de 4-3-3. Aan de kluivert erbij, Poerba, Kiabasa. Blijf voor piep, ko. Blijf voor de maken trouwens een keer, hè? Moet ik aard? Dus, nou, zij is aard, ja. Bij mij, dat weet je. Nee, maar je ziet wat we hebben bereikt met die opstelling. 4-3-3. Zie. Wat een aard, jongen, kun je veel. Wat een aard, kan me komen, aan hoor. Pero. Je met de boele baan is aard. India bota yabuku. Bota um sistema, pero não tem turunga do. Pas ding e sistema. Mi não te bisa no ko isita e casa awa aqui de corso, paso babira wa amiga man. Ja, Pero tim bebo no tem turunga do of material ponga e sistema i. ja, maar dan kan je aanpassen, ja. Maar dat is nu nog niet gebeurd. Oké, wat kan je no te casa awa aqui. Zie, zo wat Kijk, ik... als je die spelers niet hebt, ja, dan kan je moeilijk gaan forceren. Dan moet je waarschijnlijk Guus também, Luís também quer uma filha de na Brasília, mo di bisa. Pela mira que não tinha uma dona para. Zij. Ja. Ja. Het tempo. Juist. Awa ainda. Blend sowieso, maar om 4-3 blend na maandag. Dus moet ik moet een linie 3 defensa. Het tempo dat de licht van Dijk, kom ik ga je interreken, de baat was aan door. Ja, maar ik kan zien. De vrij. Dan 3 blend. Tak ik het horen, blend. Spoep. Dus. Oh ja, durf ik maar hoor. Maar dan gaan we nu samen naar boven. Wat is zo hier? Hoe is er relaties? Maar durf ik samen. Dat gelukkig het inkeleren. Wat zeg je man? Ik had het net nog met Eetje erover. No, kom op, durf is geluk man. Nee, man. No, bro. Geluk Ja, met kijk, Maguire. Ja, wacht. Maguire, oké. Zeker Voetbal, geluk. kijk, No, misschien... no, bro, no, zeg maar waar. Nog geluk die. Wat een meer, ik heb een balen, bro. Zo stappen dan voor je. Wat heb je mee? En die techniek, misschien ik ben en die. We zullen een persoon roepen aan me. Ja. Eén keer. Ja. Dus- Iedereen lachte hem uit die tijd. Maar kom Maar maar die net. man, zijn mentaliteit... Kijk, wat zeggen ze altijd? Talent. Je kent hem goed, je kent hem. Wat Ja, ik maar ken hem goed, man. Talents beat... Mentally, weet ik iets zo. hard work beat bro. talent. En dat heeft hij, man. Die man gaat echt door het vuur, man. Ja, Hij hè? loopt door iedereen heen. Maakt Hij niet loopt uit. door- Maakt niet uit. Hij loopt door iedereen Want die hebben zo gezegd, we hebben een interview Ja, man. toch? Die Simpel. man die lacht amper. En- Hij moet een harikatie Ja, nemen. man. En hij is echt flink verbeterd, man. Ja, Die man speelt Inter alsof... ja, is niks. Kom op, man.
Ze winnen gewoon van AC Milan zoals niks is. Voor hem een major respect. Want hij zei al, toen hij bij Aruba was, zei hij van, ik ga voor Nederlands elftal spelen. Toen dacht iedereen hem, kijk wat die is, man. Gibo zei, mij maar, bijna bij vriendschappelijk, die gaan met de bimba zo met de bengen lang. Als ze al zoals die. Ja man, iedereen zo ging iedereen lachen van. Maar dan kom ik in mijn kubo, dus Timbia, pode gaan dan met de peso zien. Pero dat is geluk, hè. Zit er No, oh ja, zie, pro, met de koe, pode gaan dan met de korsel nog jega. Zo dan kan at deur voor de sipo. Eigenlijk doen we zo'n ampel clave, die combo po llega sinting talento completo. Ja. Como dingo bij traduro wat is er je. Dan we kennen dat beetje harde voeten, dan beetje harde voeten. Ja, dat soort dingen. Pero maar aí na kubo ayer na ngonga. Ayer la score mongol. Pero wat mira aí na ku ora enotong afmaker. Ora que dentje 6, het sempre te mak het as porta verkeerde keuze. Ja, met de defensa. Sim, pero sempre é um boto dentje 6. Sempre é um boto tegen naar aan die 16. Ja, altijd. En hij komt terug. Sim, incrível. A mim tá onde um die Inter ku não tem rei ku nungo die Inter, pero é uma que cita respeito. Full respeito. Zo Ruben hoor, represent. Ja, oké. Ja, dan Nee, maar echt respect. no me. Natuurlijk, voetbal is sowieso geluk. Ik geloof daar wel in, man. De juiste persoon moet je in de juiste wedstrijden hebben gezien om jou te scouten. En dan moet je weer hebben dat iedereen op de club jou weer toch aardig vindt of hij vindt. Je toch, dat is altijd wel. Ja. Maar oké, hoor het best zeer, pergunta clave. Speel je volgende week tegen Ajax? Op een gaat je nog bij Ajax? Gaan ze doen in bij Arena. Die komen aan de Arena, gaan we nog gaan horen, man. Bij Abu. Die zijn altijd als pers, met de biste, ik kan pers met een paar camera. Ik ga voor je kijken. Oké, ga voor kijken. Hoor je dat? We moeten rekenen. Ja, misschien nog erbij, Mati. Die gong. Nog bij Arena. Wat ben je? Gaan we daar even aan orde nog? Ik ook. Ja? Tribune gaan ze in, die spelers. Ja? Gaan we even aan orde, dan moet ik daar Dordrecht. Bij Arena. Laat ons pergunta, man. Ding, keukenkampioen. En dan ben je bueno, Bobibo Die kon tudo para as perguntas de senha aqui então. Acho que tem na coisa, me tá me quer ainda que saco isso não. Bueno, Bobibo die keukenkampioen. Dordrecht sowieso niet meteen, ik meen Dordrecht betaalt echt slecht. Ja, ik kan niet in hun zakken kijken. Nee, maar ik weet wel van, kijk. Doe je Nobo. No Dordrecht, bro, keukenkampioen mis. Kan je ervan leven? Je kan er van leven, man. Zo misako tweede divisie zie, te pakken met Joko zeer tot team ding. Nee, er zijn verschillende teams, man. Het ligt echt aan in welke team je zit, man. Sowieso Volendam, Bobibo, Volendam. Volendam is zeer sterk. Ja. Maar ik weet niet, man. Ik weet echt niet, man. Jantje toch? Ja, Jantje, ja. Dan ben je de divisie ook gedaan, man. Wat heb je, joh? Volendam, ja, man. En die bont t-shirt, de preto gulile, no. Oké. Want dat is aan de divisie, no. Ik hoor je, Mati. Nee, maar Ado gaat ook. Moet ik ook met de bata. Wacht met hem hier, dan ben ik een play-off. Ado gaat ook. En dan tegen wie? Misschien tegen jullie? Maar kijk. Hij is gek. Mensen, met de top os, we dan ja weer Sean. Hé man. Maar hij toch een Margarita. Ja, die is aan. Hij komt ook nog. Wel, dit is zo, maar ook nee. Heb ik bana? Hij heeft voor Curaçao. Nee, nog niet. Hij was wel bij, maar jongen, Subi. Ik heb volgens mij met hem getraind zelfs. Ja, maar hij is niet gespeeld. Hij heeft niet gespeeld. Die man, hij loopt te doen ook, man. Weet je dat? Akibana, Castaneer, Margarita, Den Punta. Wie is de spits? Van de Hurk, ja. Ja, oké. Young guy. Ja, ook. Young het een blaadje ook hier. Ja, man. Goeie maat voor hem, hè? Ja? Goeie maat, bro. Hey, thanks, broer. Robin, zeg je de sideline, je bent Castaneer, wat tende. En sidekick, nog steeds. Dus je gaat zo. WK gezegd dat? 2026. Zijn we erbij. Het sideline, die camera nog steeds compleet toe. Peace out. Ruben. Dank je wel. Ruben Remy. Eentje Borobin tampoco. E non si raya na mensen saludo aan tour, ons steek completo. Bra! Outra estranho Botafogo. Em minha casa não pode número. Ia botar buriba sideline. De maneira botou garibe filho. Ia botar buriba sideline. Boa queda turbo chama-me.